Mensen in de regio binnen er ook met de laatste tariedings van de ierwissel. Wallykoeken helje en kabit zitten. In Ier is de kabitploeg het dwaande met de opbouw. Ja, ik ben hier met een ploegje met vrijwilligers. Ben we, ik denk 10, 15 man. Ben we alles aan het klaarzetten. Zo waren dat alles klaar staat voor morgen. En morgen maanden dan achter worden. Dan beginnen we. Dan het eerst naar donker, houden lampen erbij. En dan rond achter worden dan stel de bussen klaar en dan kunnen we zo beginnen. In Ier hoop je ze op een mooie ierwissel. Maar op grondplakken in de regio wie een verliezen Ier ongeregeldheden. De gemeente wil dat dit hier voorkomen. Wij hebben natuurlijk een onderzoek die naar aanleiding wat er al gebeurd is. Vriend hier het COT heeft er een aanbeveling, die heb ik al uitgevoerd. En het belangrijkste daarvan is van geen importeren, maar het warp en sluit aan bij wat de mensen zelfs willen. En probeer van onderop met elkaar oud en nieuw te vieren, zodat de mensen dat er zelfs graag willen. De gemeente had de oranje daarom extra campagne viert. Bijgelijks met flyers en borden. Kun je dan ongeregeldheden als vlinder voorkomen? Ja, wat u betreft hopen wij van Wolven zelfs. Alleen nog, ja, of er ongeregeldheden komen, dat hing het net alleen nog van u zo. Dat hing het vooral van de mensen oud die het menen dat ze op dat moment de confrontatie met het gezag met de politie omgaan moeten. De gemeente hoopt op een goede ierwissel. In Ier binnen ze blij dat ze dit hier weer zonder beheining kabit zitten kennen. En dat vertaalt hem in flink wat animo. 60 opgaves, dus dat is best vol. We zitten normaal rond de 40, 44. En maar dit hier wat meer, we moesten wat extra eten bestellen.